We staan hier nabij de vaccinatielocatie van de GGD in Bergambacht. Daar hebben wij als gemeente een bijkomend probleem geconstateerd waarop wij proberen zo spoedig mogelijk op te acteren. En dat is de verkeersoverlast bij de schoollocaties aan de Badhuisstraat en de Meidoornstraat. Daar zijn we achtergekomen dat dat toch wel tijdens schooltijd nogal opstroopt. En daar hebben we extra verkeersregelaars ingezet voor de veiligheid kinderen en ouders die zich naar school begeven. En dat is in samenspraak gegaan met de politie en de GGD. Bij de locatie zelf staan al een aantal verkeersregelaars om de bezoekers van de vaccinatielocatie naar de juiste plek te wijzen. Alleen hier voor de veiligheid hebben we extra ingegrepen. Omdat bleek dat het hier toch wel een beetje vastliep rond schooltijd. Bijkomend iets is dat er ook wat meer bouwverkeer is vanwege een bouwlocatie hier in de omstreken. Dus vandaar deze actie vanuit de gemeente.